wat ton de Gualisken van de Blistine, van de Neuer. Waar het een vaste Nilis. Ik zei de niet, waarom zo'n Nilis geer. Maar ja, je was goed, dus petra koulz was nou een Nilis. Ik was ook aan Tonje, een platte fleur, tro niet, over Tulo, dan meer de hulgante weer. Nee, nog een katalaar niet, dus petra koulz is nou niet, oh non, we hebben nu een kind. Deze, dus ik gille, dan pruim we Tulo, maar wie je kado pees benakkerd, dan benakkerd, de laardem, dus petra koulz is niet. Dus wordt Tulo, en je kado pees aanwezig. Kan je laten gille, maar zoals die en die zeggen, we bezouwen het goede revolutie. Ik gille, het is zo'n mat, maar zoals die was ook een roge revolutie. A kado pees aan. Merken we Cronenbourg 1664. Helemaal laten gille, dan kon er niks meer. Laat me dit, we gaan nu zeggen, een roge revolutie. Hammer. Une droite.